je gauw naar dit verhaal. Neven op een kamer. Tomke en Romke zitten voor de televisie. Als Tomke die het aandoen is, zei Cornelia: Nou, kom Tomke, de pyjama aan en naar bed. maar ik ben nog net sloeg. Nou, dat komt vanzelfs wel. Nou, nog eventjes. Nee, Nou. Tomke doet de nachtkleren aan en kroept op bed. zo. Cornelia leest nog een verhaaltje voor. Dan zil ze voort. Het is zo warm op mijn kamerke. Ja, nou, ik zet het raam wel een eindje in, dan wordt het eerst wel kouder. Cornelia truwt het raam hier. Ze loekt de gordijnen dicht en knipt het jochtje aan. Dan gaat ze naar onderen. Tomke valt al gauw in de sliep. Maar een skofke letter wordt er wekker. Hij jet een raar lood. Hé, er bromt wat bij mijn holle. Wat is dat? Een vliegtuig. Hoe komt dat nou in mijn kamer? Tomke doet het grutte jocht op. Maar hij shot niet. Geen vliegtuig. Hé, ik jer het ik niet meer. Hij jouwt hem wedel. Maar even letter. Nou jer ik het weer. Als Tomke de lampen opdoet, shot er weer niet. Nou, ik snap er niet van. Hoe kan dat nou? De lampen gaat weer uit. En ja, jer. Oh, het giet maar tro. Dan wat verder voort. Dan dichterbij. Ineen viel Tomke wat op zijn gezicht. Auw! Oh, dat biedt me in. Oh nee, auw, Cornelia! Cornelia, help me! Er zit hier op mijn kamer een muister die heeft me in mijn wang bieten. Cornelia jet Tomke roppen. Ze komt dadelijk Cornelia, poppen. er zit een muister op mijn kamer. Wat nou, Tomke? Kist dat sliepen? Er zit een raar brombist op mijn kamer. En hij had me bieten. Dat zul ik hem pakken. Oh, Cornelia beschot Tomke zijn wang. ik zeg het al, een miggebult. Top is bieten toch een neefke. Een neefke? Wat is dat? Dat is een lidsmigje die komt op het jacht. Hij zal toch het diepe ruitvlaai wezen. Dan mast hem vangen, Cornelia. Hij maai je net. Ik zal wel even opspeuren. Een brombeest, zoiets, hè? Romke snuift met zijn noos oer de vlier. Sjost al wat, Romke? Nee. En ik jer ik niet. Waar is dat beest nou pleun? Ik zeg hem ik net. Hij komt heel tijd als het donker is. Doe de lampen maar uit, misschien komt er dan wel. Oké. Zo zitten ze een skofke in het juster. En ja, jer. Ik jer hem. Pak hem, Cornelia. Ik sjog hem. Waar? Daar op hem horen. Pak hem, Romke. Romke springt in de lucht, Cornelia, maar hij kende net bij. Thomas te pakken. Maar de neef shot Cornelia onkom en ziek het gauw een veilig plakje op een lampen. Nou, dit werd niet. Wij krijgen hem nooit. Nou, zo kan ik net sliepen. Ik wil er bij die sliepen, Tomke. En dan pak ik hem als er die webbieten wil. Nou, maar Cornelia had een beter idee. Ik hel je de klambo van zouder. Hè? Ik denk dat dat meer helpt. Een klamboe? Wat is dat nou weer? Nou, wacht ze maar aan. Even later komt Cornelia met de klamboe waarom. Je redt er al. De klamboe. Ik heb mooi aan het jakje van het schilderijke hing je. Cornelia rolt de tinnen stof uit en maakt de boppenkant om het jekje vast. Nou, Dan hinget ze het grutte net om het bed heen. zo.
Nou kunnen de neefjes net meer bij die komen. Ze daar zitten door en zak is erin en eruit komen. Wow, wat een mooi tintje. Tomke leidt de holle op het kersen. Cornelia doet het dekbed door hem heen en teert de klamboe door dicht. Nou, lekker sliepen, Tomke. Lekker sliepen, Cornelia. Kerst gelukkig net meer bij me komen, rare neef. De orenmoas komt Janne Joe. Janna! Tomke vertelt dadelijk hoe de tinten. Janna Joe, ik heb vannacht in een tint geslept. Wie is toch op vakantie? Nee, ik ga een tint op mijn kamer. Op mijn bed. Een tint op die bed? Dat ken het. Jawel, Jer. een klampoe of zo. Kom maar mij, dat is het Chen. Janna Joe stiet mij de moele ierpen te Chen. Wat een mooie tinten. Waar hast die wij? Bij huis van een zouder, van Cornelia. Zij kennen de miggen me net meer bieten. Oh. Hey, zullen we in intentie boatje? Dat we op vakantie binnen? Ja, goed. Ze helje kopjes en pansjes en het gaststel van Tom om eten te zien. Sa boatje ze een heel skoft. Oh, ik vreeg jou eens, mem, of ik zo'n mooi tintje op bed haal mij. Ja. Romke, ja. Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.